je begint ergens maar je vindt de techniek vind je mooi. En dan daar een beetje mee omprutsen en dan op een gegeven moment dan het zo'n 4-5 voor dat het werkt natuurlijk. Dat is het leukste. Ja. Ik ben Hielke Gempenjes. Inmiddels gepensioneerd natuurlijk. En ja, dit is een hobby van mij. Ik ben Perry Gempenjes, de zoon van Hielke natuurlijk. En dit is gewoon een hobby die eigenlijk daar starten is. Eerst maar wat lelijke eentjes. Dan hier op een gegeven moment nog een beetje van nou ja, en dan zit je zo wat op internet te struinen en dan zorg je dit te staan en denk je, hé, dat is misschien ik wel leuk. Nou ja, zo is het eigenlijk een beetje begonnen. Nou, wij rijden in een oude Citroën, een AC4 uit Van 29. ja, 1929. En die hebben we eigenlijk gekocht toen lag er helemaal uit elkaar, alles lag in dozen. En eigenlijk weer een grote puzzel. Wat voor gevoel je altijd je? Nou, gewoon om dit oude spul dus riedende te houden. Dat het gewoon wat. Goed, deze die is van 29, dus die die is nu 96 jaar oud. En het riet altijd nog. En als je dus rieden mooi waren, je komt dus door die plakjes en het is al jaar de haan omheen. Ja, er is ook een bepaalde categorie mensen die zeggen, nou, hij is weer met die oude rommel. Maar de meesten die waarderen het heel erg dat je dit spul dus riedende houden. Maar er is dus nog meer geworden. Ja, dan ben ik nog wat Amerikaanse auto's, van die grote slieden. Maar ja, dat is dus mijn soort auto's net helemaal. Nou ja, we zijn nu hier zeg maar een beetje in de met roesloos. Maar ja, goed, de hobby die wordt eigenlijk wel steeds een beetje groter. Eigenlijk is dit ook wel een beetje de max van ja, hoe zouden we helemaal hier rond de oer. Nou ja, daarboven hebben we de Chrysler Windsor Deluxe nog wel, van vroeger. Die 1954 is die. Het is gewoon mijn soort auto's net. Dit vind ik volle mooier. En wat voor mooi sjuggen we hier al hier? Dat is de C3. Dat is het tweede model van Citroën. Die is van 23. En deze van Jochentje 60 en dan zit erachter, dat kan ik me direct wel in herinneren. Daar zit die van Jochentje 58. Dat is deze. Het heeft eigenlijk een hele typerende grill, het is ze. En dat is weer eigenlijk het logo van Edsel. Dat is een B2, daar ben ik nog mee bezig. Daar is de motor nog correct van gereviseerd, dus die moet dus van het juist moet die weer rennen gaan. Goed, die is nog wat onder construction, zeg maar. Motor is clear. Bekleding met ook nog remmerijen zou ook wel clear. Ja, de tijd, hè, dat is altijd het probleem, de tijd. Ja, want bij deze auto's krijg je ook geen helft van die nooit. Nou, nee, net zo vol inderdaad. Nee. Je hebt er wat meer met het al, maar goed, dat zit hem steeds van nou, kan je me hier even helpen, dan doet het wel, hè. Hij zei hem wel van net, maar hij doet het wel. Ik ben altijd genegen om te helpen, tuurlijk. Daar ben je dus voor.